De stichting Nijkleester viert dit weekend in de Redbadkerk in Jorwert de 4e jedi met een verkeepuitstalling met werk van Jensje Popma. De Frieske schilder had zijn atelier met alle werken schonken aan de stichting. Popma, alweer 94 jaar, oer zijn binding met Nijkleester. De laatste schilderijen die ik dus mag hebben, dat ging dan dus over mensen dus die het leven niet meer gewoon kennen. En voor die mensen is natuurlijk het Nijkleester heel belangrijk. En dat ze daar dus een school dus vinden kunnen, waar ze dus even ter rust komen kunnen. De stichting Nijkleester wil een kleester bouwen in Jorwert en is dwaande om dit te financieren. Ze binnen dan vanzelfs ik tegen wie is het werk van Jensje Popma. Zijn opzet is direct geweest. Jullie krijgen het atelier met alles wat erin is, om te verkopen. Het atelier verkoopt het. De schilderijen, alles wat jullie vinden, verkoop het. Om die manier jullie droom waar te kunnen maken. Eind november is er bij Omroep Friesland een documentaire te zien over Jensje Popma.